Hartstikke leuk dat je me jongen naar een nieuwe podcast van de Friese Vlogger. Grote successen van de vorige keer. Die moet natuurlijk weer herhaald worden. Dus we hebben weer een hele fijne gast. Hebben we uitnodigen om hier weer even bij me te zitten. Om te praten over verschillende dingen. En je wordt net iets minder dan Elske de Wal. Ik ken die eigenlijk meer als Elske de Wallen nog, mag ik eerlijk zeggen. Ik begin maar, ik spring gelijk in. Van waar die namenverhoring? Nou, ik heet Elske de Wallen. Maar natuurlijk op Squallen wie dat natuurlijk altijd ook gauw de Wallen, Elske van de Wallen in Amsterdam. Ja. Serieus zo? Ja, ik weet het, of mensen verstaan het net, of dan zeggen ze de Wal. Dus ik dacht, toen ik mijn muzikale carrière begon, ik denk de Wallen vind ik net echt top. Misschien moet ik gewoon met die eder achteraf denk ik gewoon hele oren aan me kiezen matten, want het is altijd een probleem. Mensen schrijven het of zonder hoofdletter, of mijn spatie, of mijn INL, of ze zeggen Elkse, want Elske is blijkbaar ook heel moeilijk op het toetsenbord. Dat is heel lastig. Dus of Renske had ik wel jet. Elsa, dat is net die prinses van die film of zo? Ja. Let It Go, oké. Dus dat wie net misschien mijn beste keuze. Maar ik ben nog een keer, al sinds mijn eerste album, wat weer dat, 2010, Elske de Wal, dubbel L. Ja. Ik ga niet strikt even luisteren trouwens. Balloon over Paris weer het ook. Ja. Dat weet ik met die dat ik nog bij de Omroep Friesland werken. Dus dat is natuurlijk ook wat meer binnenkamer, zeg maar zeggen. Ja. Kijk, ik kan er even luisteren. Hoe luistert u er zelf eigenlijk? Nooit. Nee? Nee. Ja, net? Nee. Ik luister nooit naar mezelf. Nee. Nee? Nee. Ja, nee, dat is net iets... Nee, eigenlijk net. Ja, soms had ik dan... Ik hier les een keer een show en toen vregen ze... was dan ik wat noemers van dat album dan? En dan mat ik soms wel luisteren, omdat ik dan gewoon net meer weet. Denk ik, hoe ging dat noemen? Terwijl ik had zelf schreeuwen. Dus, maar het is 15 jaar linek. En ik bedoel, het is net zo dat ik... nog wekelijks mijn band mijn eigen noemer spelen. Dus dat verwaart het wel wat. Ik kan me voorstellen dat je elke dag gewoon je eigen noemers maar even luisteren. Het hele oeuvre waar even terug. Nee. Dat is niks van mij. Nee? Nee. Want ik ging inderdaad eens nog verder, maar daar komen we verderop nog wel even. Want ik wil nog even benijd. Dat is natuurlijk... eigenlijk al best wel jong al. Tekenen ben ik een groot label natuurlijk. Dus daar ben ik wel heel benijd naar. Maar ik wou eerst nog even een vreetje. Daar ben ik wel even heel benijd naar. Had ik niet schrikt. Ik nog even Sjoen. Het mooie moment. Ik weet niet dat dit een hoogtepunt verdiend in carrière is. Maar een naaie dij op een vol Ceylon voor de Passion. Nou, dat is zeker wel een hoogtepunt. En ik meer omdat... Ik kom natuurlijk uit Veenwouden. En toen... ik kwam microfoon net. Sorry, ik ben wel helemaal... ik kom natuurlijk uit Veenwouden en ik ben opgegroeid met mijn zus. Wij speelden een hele hoop boeten. En achter ons huis wie de loods van de kast. Oh ja. Dus die gong alle weekenden die vrachtauto inladen. En toen kregen zij natuurlijk een gigantische hit, mij en Naidij. Ik weet toen, denk ik, halve tolve. Dus dat maken ze dan van heel dichtbij. Van die gevoel van, dit is onze band uit deze regio die niet eens nationaal succes had. En toen ik vregen waren voor de Passion, zijn ze natuurlijk van, we willen heel graag dat ik Fries jongst. Was dan een Naaiendijs jongen. Dus, en ik hier inmiddels ook al vaker mij de kast en mij siep spelen. Dus dat vond ik eigenlijk best wel een hele eer. En een beetje van, dat is eigenlijk wel heel leuk, want het is ook echt iets uit mijn jeugd. Dus dat wie van mij wel... Ik kan me nog herinneren dat moment dat ik zeg maar... dat tussen die pilaren dan rennen moest. Toen kon ik echt... Kom. Dacht ik, oh my god. Ja, en toen Jerk zat het publiek zei... dacht ik, oké, nou is het wel goed. Ja. Ja, mooi. Ja, van waar. Dus u zei het al natuurlijk. Daar bist toen opgegroeid. Geboren zelfs, ja. Geboren zelfs, nee. Ja, ik ben er enigszins opgegroeid, want ik ben er pas... kwam te wijn toen ik al hier weer. Maar was ik zei inderdaad, van wie dat die lo... je bent er vlakbij toch? Ja, bij Wens is maar krijg boeten het waren, dus op de Zwetten. Dus dat is wie beetje grens Noordburgum vind worden. Dus wel boeten. Ik weet nog dat mijn meester Braaksma, die zei altijd, je bent aan de overkant van het spoor. Dat is de verkeerde kant van het warp. Oh, wauw. Dus meester Braaksma heel bijzonder, ja. Zo, wat ik zei is, we ben in hetzelfde warp opgegroeid. Maar ik ben pas op mijn alve, denk ik, daar kwam te wijn. Dus ik ga maar hier daar op de basis kwam zitten bij meester Vlasma. Ja, meester Vlasma. Mijn zus zat bij hem in de klas zitten. En ik zie dan bij meester Riemersma. Ja, want ik dacht eigenlijk achterop, ik denk van meester Vlasma had je waarschijnlijk de muziek erin. Want ik weet nog dat ik daar kwam op squallen. En het eerste wat we doen moest, wie blokfluitje. Maar hier is toch les, wij hier nog les van
van Klaas. Hier is net les van meester Klaas op de blokfluit. Ik ga nooit blokfluit les hoor. Dat moest gewoon in de klas. Ja, maar dat wie ik op squallen. Ja, maar ik kan dus. Ik heb nooit blokfluit spelen. En we hier toevallig wel een blokfluit. Ik wil keyboard spelen. Dus ik wist wat noten meer. Ja. Dus ik zei, nou, zeker weer een noten zitten. Ja. Dan ken ik het waarschijnlijk wel. Dus echt les hier. Maar we moesten er niet een keer dat ik nooit jij die. Maar ze al op de blokfluit. En dan weer hier een soort alte blokfluit. Zo'n grutten niet. En dan weer een tono. Weet ik weet niet precies wat het weer. Nee. En dan moesten we met z'n allen blokfluitje. Dus dat moest toen waarschijnlijk echt doen. En toch toen van, nou, dit is mijn carrière. Dit vind ik prachtig. Nou, die blokfluit, dat is net echt hing je bleun. Maar die hebben hier, dus van meester Klaas, blokfluitles. Meester Klaas? Ja. Ik ken geen meester Klaas. Nou ja, goed. Maar meester Vlasma is volgens mij inmiddels ook overleden. Ja, die was koffie van overleden. Maar daar is het net echt begonnen. Dat begon wel echt bij u thuis. Is maar ja, nee, ik ken me net echt die blokfluitles en die ben het echt heen je bleun. Want als ik het goed begreep, bist u ooit begonnen op saxofoon net? Of? Nou, nee, eigenlijk op de piano. Want mijn zus speelde piano. En als jongere zus was natuurlijk altijd alles doen wat zij ik doet. Dus ik hobbelde er altijd wat achterom. En toen kwam ik op pianoles. En dat had ik dan, ik denk, oorleden of zo. En toen, ik ging gewoon echt moeite met noten lezen. Dus ik jette het wel al hier heel goed. Maar noten lezen, ik die maar wat. En dan wie mijn linkerhand bleun achter. En dan zei mijn meester, die super fries, zei Elske, ik denk dat het net slaagt met hij. Dan was maar even een instrument kiezen, maar een notenbalk. En toen ben ik saxofoon spelen gewoon. Nou ja, op zich wordt het goed om te gaan van, misschien... Oh ja, weet ik niet. Of is het te hut? Ik weet het net. Nee, het is net traumatisch. Ik had het net als traumatisch ervaren. Maar en later had ik zelf de piano natuurlijk wel weer oppakt. Maar toen, ik in mijn saxofoon, hier ik moeite met noten lezen. Ik wie meer op gehoor en dan luister ik naar de cd en dan zwaag ik dat ik het uit de holle koe. En dan die ik gewoon krijg alsof ik die noten leesde. Maar dat vond ik heel lastig. Spelen ze nog wel saxofoon dan net? Nee, Hast u überhaupt een saxofoon? Die had ik nog steeds. Ja, zeker. Okay. Ik had 8 jaar les gehad volgens mij uiteindelijk. Ja, dus dat is best wel heel lang. Ja. Had ik een hoop nog bij het jong saxofoon spelen? Ik weet net, had ik wel iets mee. Ik denk het wel. Ja, want in principe is saxofoon natuurlijk ook een heel zangerig instrument. Ik denk wel dat het zeker geholpen had. Maar ja, ik ben begonnen toen in de tijd kwam Kenny Dulfer op. Dus dat wie helemaal hip natuurlijk. Alle famkes en jongens woonden saxofoon spelen. En toen, ik denk dat ik een hier of 12 tredje weer. Toen dacht ik, maar ik vind jongen toch eigenlijk wel leuker. Maar ik ben vast verlegen om dat te aan. Maar ik zie toen in een jazzbandje mijn notabene mijn heid op trompet en mijn zus op de piano en ik dan saxofoon. En toen moest er een noemerssong worden of zo. En toen zei die leider, mijn zus, want mijn zus die wel mondig is, maar dus die zei, nou, de femke maar stel dat maar jongen. En toen zei ze, nee, zij maar dat jongen, want ik zei mooi jongen. Toen dacht ik, oké. Wat wie het eerste noemer ik alweer, weet ik niet. Ik vind het van Aretha Franklin of zo. Heel moeilijk. Ja. En simpels op zat toch? Ja. Dus toen, daar zijn ze het eigenlijk begonnen. Ja. Want ik ga eigenlijk heel weinig naar een introductie eigenlijk dienen. Was toch eigenlijk dienst, maar du bent natuurlijk vooral bekend als zangeres. Sorry meisje. Ik ken die natuurlijk al enigszins, dus misschien een beetje lester daarom. Ja. Maar vooral bekend als zangeres eigenlijk, hè? Toch net? Ja, heel veel meer kink ik net eigenlijk. Dat weet ik, hè? Dat ik acteerd laatst actie. Dus, Och, ja, jeetje. Ja, klopt. Moet ik het aan even ja, is goed. Wat doe je nou even tegen? Jongen, acteren. Nou, acteren wil ik dat net nemen. Maar we dat nou al bepraten? Of nee, ik dan de gas voor? Ik ken daar nog wel. Oké, goed. Ja, dan hebben we dat verhaal straks. Nee, dat is eigenlijk wat... Ik ga altijd muziek maken. Dus ik ga altijd... Ja. Ik ga nooit echt voor een baas werken. Of wat dan ook. Nee. Toen ben ik gewoon gelijk van naar de hast. Want ik ken die natuurlijk deels van basisschool. Koek die ik net. Nee. Ik weet nog wel toen voor middelbare school. Of zit ik op dezelfde middelbare school. Dan was iets jonger. Ja. Maar we fietsten wel met snel aan die kant uit. Daar kwam het eigenlijk een beetje op deel. Ja. En toen was waarschijnlijk echt al mijn muziek dwaan en even meer. Want ik had niet correct, had ik nog hele oude beelden toen het van worden. Van die, wie zijn Sanine worden, jongen of zo, met al verschillende artiesten. Een soort, hoe noemen ze dat ik weer? Daar is een naam voor, wij worden oud, want ik kan nergens op namen komen. Nee, ik zit in het ding. Revue? Revue, ja, zij denk ik. Ja, want er zijn heel veel verschillende muzikanten. Doe de Bleker, Agnes Sambrink. Ja, ik kan niet kijken als jongens, die is met die zus op een podium. Och, jemig. Ja. Heel hoor, Elske. Ja, totaal. Ja. Ik weet niet wel hier het weer. Nee, ik maar waarschijnlijk wie Section Santje misschien. Ik denk het, want ik
Hier nog hier dus. Ja, nou, ik heb heel veel gezichten gehad op een of andere manier. En mijn zus, als ik dan een foto zag, zei ze gewoon in je persoon blun. Ja. Maar op een of andere manier, als ik heel veel, mijn gezicht is heel bot verhoren. Als mij ik zus dus Famke, dan denk ik, oh, dat is Elske. Nee, helemaal niet. Ik zie inderdaad met oude clips en ik denk van, dat is wel heel, echt wel heel oorzaak. Maar goed, dat weer een clip en mijn eigen hierkleur. En, 2011, dus dan gaan we het wel echt door heel lang weer natuurlijk. Hè? Ja, dat die volgens mij... wie dat net van de soundtrack van of Moordvrouwen of een film alle tijd, Chasing the Impossible. Ja, inderdaad, ja. Oh ja, ja. Goed. Oké, ik vind heel wat maar dat kon gewoon meer mee anderen wat in om. Wat zei je? Het komt er mij. Komt er dat doe ik altijd, nee. Want ik moet alleen, ik ga voor de Grand Prix ding opscrollen. Dat doe ik ooit nooit. En nou, wat professioneel. Ja, heel professioneel dit. Ja, ik ben ooit opgeleid tot journalist. Dat probeer ik nou nog een beetje uit te baten. Maar goed, het gaat net altijd goed. Nee, ik moet nog even vragen hoe het saai moment. Kijk je daar met heimwee op terug? Had in je voor mij opscrollen. Nou, heimwee is een groot woord. Die ik vroeger wel eens ben. Maar ik kan wel denken, dat wie eigenlijk... Ja, sowieso in Nederland is de Passion, denk ik, productioneel show een van de grootste evenementen die dwank is op televisie. Volgens mij zeggen er 3 miljoen mensen naar. Dus ik waarde wel wat... Ik bedoel, ik hier natuurlijk daarvoor ik al een hele hoop wil dienen. Maar dit wie wel... De Maria is ik live. Dus de veroordelingen wil ik best wel in het voor opnemen. Dan jongens het wel echt, maar dan kist het ik nog een keer oer aan. Dat kan je net bij. Dus dat weer wel extra druk. Van nou, en bij hier meetjes nog repetitie. En dan zijn ze, er komt er een camera, een rails. En maar hij doet het nu niet. Dus even kijken. En dus dat kon ik net repeteren. Dus dan mast... Dus die is het jongen die een hele emotie en denkt, oh god, daar komt die camera. Komt hier dan een wolf net om? Wanneer moet ik nou draaien? Geen idee. Nee. Dus nee, net mijn heimwee, maar wel... dat een heel mooi moment voor mij weer. En ik werd toch een hele hoop oorleuke dingen dwangkoeren daarna. Ja, snap ik. Want het is natuurlijk echt meestal heel lyrisch hoe het optreden. En terecht natuurlijk. Dus voor mij als kijker, als ik er naar show, dan denk ik echt van, nou, dat is Elske, die jong, die kan alles jongen. Nou, zo veel dan is van, nou, die kan gelegen, die kan jeetje, was zo'n linere stem, dat is ongelooflijk. Ja, dat is misschien wel zo, want in mijn praatstem, dus ik weet altijd dat meestal is, maar dat is best wel een lege stem. Dus hoe kist dan zo heeg? Ja, ik weet net hoe dat kan. Ik denk dat ik dat echt leerd heb bij mijn zangjuf in Dokkum. Ja, die zangjuf in Dokkum, daar wel hinnen. Een oud opera-zangeres. Had nog steeds les dan? Nee, net meer. Toevallig ging ik haar een paar weken lien on de lijn. Ze is inmiddels 80, dus een dame op leeftijd. Maar die weer heel streng en op een goede manier, maar wel heel gedisciplineerd. En ja, die had mij dat denk ik echt wel... En dan was misschien een beetje geluk, inderdaad, maar die stemman. Wat kan die stemman? Hoeveel... dat had ik misschien wel... En ik had er wel, denk ik, een hoop voor dienen. Dat ik wel, ja. Want ik bedoel, zoals ik zei, ik ben net van nature een notenlezer. Maar wel, mijn eren denk ik heel goed. Dus ik zei, ze hebben echt wel natuurlijk om wel even terwijl en misschien. Ik ha gewoon buiskeshond op mijn tolfde. Ik hoe heel slecht jaren toen eigenlijk. Dus ik weet, misschien had ik juist dan extra... Ik weet, focus op de jaren, geen idee. Geen idee, ja. Dus dat is een beetje geluk. En ik had er echt wel... Genen misschien, weet ik net. Genen, ouders... Muzikale familie wel. Ja, mijn ouders, mijn mam had vroeger wel zong in een koor en piano spelen. Mijn hij trompet. Ik weet net, gewoon... en ja, wat ik zei, toen ik les hier... Dan wie ik in de middelbare school en wie ik uit school... En dan ging ik echt 3 uur het hockey om te zingen. Dus dat dan... leest natuurlijk ik wel een hoop. Maar dus zei het niet schrik ik wel van, goh, ik wil misschien wat scruten, want op een gegeven moment zijn ze van nou, je doet dat maar jong, dus misschien dacht ze van, maar ik het dan misschien wat verlegen scruten, ja, zeker, ja. Dat is natuurlijk best wel een chinstelling. Als de artiest bent, is het heel erg in de belangstelling. En dan wordt ik wel vaak verwacht van... dan zij is heel erg extravert. En ze vindt het heel leuk dat al die mensen naar haar sjuggen. Nou, in dagelijks leven had ik dat helemaal net. We hebben net, ja. Nou, nee, ja, dan had ik dat net. Maar dat had ik echt wel leren, maar ik op een podium. Want ik weer... Nou, best wel dacht ik, ik weet net. Ik viel me ongemakkelijk. Ik weer vrij lang, dun, slungelig. Dus ik viel me al gauw wat, net... per se gelijk thuis op het podium. Terwijl ik dat wel heel graag voelde. Want ik dacht wel, dit is wat ik dwam had. Dus dat wie wel een worsteling om te denken... maar waarom wil ik dat nou zo graag? Want ik vind het zo spannend.
Dus dat ga ik echt wel leren, matten. En misschien zelfs... Wie is het extra gespannen of als het dan optreden of zo? Of, Nou, net of misschien viel het misschien juist wel wat meer tu. Ja, nou, ik wie wel gespannen. Ik wist wel dat ik, en dat kwam echt door die lessen, dat ik het altijd wil redden zoals is maar. Ik al, ja, viel ik me zenuwachtig op een of andere manier. Ik die druk ik wel nodig. Maar ja, ik voelde me wel zoals praatjes op podium. Nou, dat was ik gewoon eerst. Ik dacht, let me maar gewoon jongen. Want had ik wat zezen had van, nou, welkom allemaal, of weet ik veel wat. Dan dacht ik, dan dat moest ik echt leren. Ja. En nou gaat dat vanzelf. Dus dan in die zin wel grappig natuurlijk dat die oudere zus Femke, dat die juist presentatrice is en juist wel de praatjes maakt, zeg maar zeggen. Ja, en dat is net zo verdelen kennen. Je zit samen ook vaak op het podium. Ja. Maar goed, ja, meestal verwacht je toch vaak van de main character, de frontvrouw toch wel echt het praten. Net nou, van de pianospeler. Dat is grappig, want omdat wij natuurlijk ook wel samen op het podium staan en nou, meestal dat weten van huis, vregen ze ik vaak om mijn zus van, nou, vies dat dan het jammer, er stond net voorop stierst. En we hebben vorig jaar een programma die in DNA-zingers. Dan moest zij dus alleen nog op het podium. Ja. En dan had een panel reden van welke bekende zanger of zangeres deze familie is. Zo van masked singer. Eigenlijk wel, maar dan just haar wel. En dan krijgen ze wel hints en zo. En toen ben ik bekleren, zei ze, dit doe ik echt nooit meer. Dit is niks voor mij om daar te staan. En toen, op een gegeven moment kom ik bij mijn koor en dan zit je samen op het podium, dat is de onthulling. Mm-hmm. En toen zei ze, en dan is de kleer. Maar om daar alleen nog te staan, dat is dus gek. Want zij zei van, nou, dan mag dit even presenteren, dat ze het zo. Ja. Maar daarin ben we echt totaal tegen Polen. Terwijl ik voor me in de... Dat zijn zo mooi bij Omroep Friesland de kuier gaan. Ja? Ja, de kuier. Nou ja, de wandel. Ja. En daar wil ik wel zijn van, ja, de Femke, ik ken echt heel goed jongens. Misschien zo zelfs wel beter dan Elske. Ja, dat is eens een keer nee, maar ja, ze ken ik hartstikke mooi jongen. We hadden dus totaal verschillende stem. Ja, zij had volle... nou ja, zachter. Zeg maar, die power die ik dan wat meer had, die had zij dan minder. Maar heel mooi zachter geloerd, zeg maar. Dus dat is ik totaal verschillend. Ja. Maar, en dat, ja, ik bedoel... Combineert wel goed, want je sowieso, heel vaak samen. Ja, dat is wel zo. En sowieso is het natuurlijk... Ik denk soms ook wel dat mensen dat heel graag willen. Dat er een soort concurrentiestrijd is tussen twee zussen, waarvan de een dan... nou ja, als die zangeres in de belangstelling zit en dat ze dan denken, ja, maar dat vindt Femke net leuk. Die is dat zei ja, denk dat, ja? Ja, dat is heel vaak, dat vinden mensen dan heel interessant. Ja, zo van een broedertwist of een zusterstrijd. Ja, van die is wel super jaloers wezen erop. Of dat ik dan in ieder geval bitch ben, dat ik haar helemaal net de spotlight okay, nou. En dan denk ik, ja, nou ja, dat vielen wij helemaal net zo. En dat wie dus eigenlijk heel leuk om een keer te zien in dat programma van, hey, zij had volledig dat podium en toen zei ze eigenlijk zelf, oh nee, dit is helemaal net mijn ding. Nee, nou ja, goed, ja, ja. Prima toch? Ja, dat is ik prima. De acteercarrière. Is er sprake van acteercarrière of is het gewoon weer het eenmalig? Nou, ik wou de bellen, terug Steven. Eigenlijk kwam het... Ik werd er om mijn zus. Die is wel de reden drieën in mijn... want hij wie volgens mij bij haar. Die had hij een fruitscoot ergens, want die mat het was. Nou, eigenlijk wel. Ja? Ik denk wel dat het jargon is van... En ik ga natuurlijk wel zijn van... God, het lijkt me wel eens leuk om eens een keer te zien van... Nou, is dat wat voor mij? En toen belde Steven van... Hey, dat is wel leuk. Ik ga een mooie rol voor in Grutte Pier, de film. Toen dacht ik, oké, dit is de vrouw van Grutte Pier. Nou... Dus, en toen dacht ik, holy shit, wat is dit, jong? Dus ik ben daar west om script te lezen en... Maar dat ik het al zijn, want want ik ben wel ik zei ze eerst ja. En dan denk ik, nou, ik ben net. Nou, herkenbaar hoor. Daar zit natuurlijk gewoon echt in een liefdescène in het hooi. En toen dacht ik, ik vond het heel moeilijk. En Steven maar zei, ja, maar het is heel natuurlijk. En dat gaat heel makkelijk af. Nou, wie al die intern ging het echt wie gewoon een soort vulkaan, viel ik mee. Okay, want ik wist eerst dat er iets is, maar ik zie op een ja, ik scroll, net zozeer van diepe zee, maar ik zie het naar die trailer te zien. Ja. Ik denk, wat de fuck, jij nou goed wat je zijn met je? Want toen zei ze echt dat ik even... Maar waar moest dat zijn? Is het hetzelfde, toch? Ja, nee, natuurlijk net. We gaan net nice zeggen, dan wat mij zelf maar in de trailer van Grutte Pier. Had het net zelf betoogd? Nee. Dit is typisch iets wat toen zei. Nee. Hij vertelde dat dit... Ik weet helemaal dat ik dat steeds een keer, maar ja, dat jij het wel.
dat zij dat Jim McCoy wil zeggen, of dat zijn vrouw, daar kwam dat die lijn uit. Steven of... Nee, zijn vrouw. Dat die dan dat Jim hem zei. Oh. Maar wat bedoelst du nou, wat ik zei haar dan? We hadden toch goed hetzelfde? Ja, dat weten we nou natuurlijk net, hè? Nee, maar goed. Nee, ik zei, mast hem er even in halen. Ja. En dat zei zei schijnbaar, dat had hij dan van, dat zijn vrouw dat wel eens dan Jim hem zijn. Oké. Dus dat is in dat script kom en... Toen lees ik dat, dacht ik, nou, dat wordt echt vreselijk. Ik dacht, dit is echt iets wat gewoon altijd meer achtervolging geeft van mensen die dat zeggen. Ja, dan herhaal ik het natuurlijk, maar ik weet het gewoon echt flabbergasted. Ik ja, helemaal dat toch van wat de fuck is. Het is totaal net. Je weet wat het is, omdat het de verwacht is van romantische scène. Ja, en dan zei ze op zo'n manier. Ja, nee, die heel bijzonder. En ik weet nog dat ik bij de première zie ik mij Nice Mission en die wie aard. Oh god, dat is en toen dacht ik, en dus hij is niet echt. Van wat is dit al je? Maar goed, vreselijk. Maar het was een ervaring en het had mij wel... ik dacht, we nemen dat even op en we lezen daarin het hooi. En en het is natuurlijk net echt, maar dan was het wel een soort van alsof het echt is. Ja. En dan is het klaar. Maar dat moest 84 keer oer natuurlijk, maar al die camera's. Dan maar nog even van die hoek en nog even van die hoek. En ik had het wel echt onderschat. Het wie heel, ik vond het best wel intens. Zoals er nou wij, zei dat bijvoorbeeld weer een soort van filmproject is, als dat wat dwang was? Ik weet kan nog wat lezen, denk ik. Ik weet net altijd nou. Ik kan zelf net inschatten, dus wel of ik dat goed dien of net. Of ja. Dus als ze mij vregen, dan zoek ik wel zeggen. Goh, wat is het precies? En wat moet ik dwan? Toen is misschien iets meer informatie van tevoren. Misschien had ik dat ook wel heel kriegen, maar ik ben ook wel iemand... is leuk, tuurlijk, ik ben hem net. Ja. En ik ben ook blij dat ik het dien heb, want het is een hele leuke ervaring. Snap ik, ja. Omdat ik in mij te meidje en... Dus dat in dat opzicht... Ik ben sowieso, maar zo'n productie om mij te werken in elk geval. Ja. Oké, de rollen misschien soms een beetje apart, maar goed, dat mag je maar verleven. Nee, misschien. Maar dat wie echt hartstikke leuk. En het leuke, de tweeling van mijn zus, die spelen mijn band. Dus dat wie ik wel weer heel leuk. Oh ja, die zijn tweeling natuurlijk. Ja, die zus en tweeling. Dus die ben ik... Dus dat wie ik hartstikke leuk om dat te doen. Dus uiteindelijk... ben ik blij, maar ik jij het nog heel vaak dat ze dat... ik ga het peren. Oh, nee, ja? Ja. Oh, ja. Maar prima, dat is goed. Ja, oké. Nou, dan kunnen we die ook af denk ik, in elk geval. Want ik wil ook nog afvregen. Nou, du hast natuurlijk... of dat was natuurlijk, dat weet je misschien al dingen. Du hast hier ik ben ook goed zeggen, wat is de Academie voor Popcultuur. Ja. Zeker het dan goed? Ja, volgens mij is het begonnen als popacademie, maar het heet inmiddels Academie voor Popcultuur. Dat is het voor me. Die zit je net eerst heel veel. Wij, die konden we de Hastoïs was een van de eerste. Tweede jaar best instreden, dus die is een van de eerste lichting. Echt, klopt. Dus zei ik had iets van ik ga er wel lang over in. Ja, want ik kreeg in die tussentijd dus mijn platendeal. Dus toen had ik... Op squallen. Ja. En toen kreeg een platendeal en dan moest een ekkel mee. Een slag. Nou, tijdens of? Ja, want ik had toen wat nummers opgenomen en gewoon thuis demo's maken van mijn eigen nummers. En toen Michiel Hogeboezem, die het in werken. Ja. Die ik wel eens wat op squallen. En Michiel Hogeboezem, wat net kent, een heel bekende Frieske, Frieske, ik weet niet dat het Fries is, maar je bent in Friesland, producer, uitwerken, is vooral bekend van het Veske. You, van Ten Sharp. Correct, ja. Ja. Zo. De quiz. Onder andere had natuurlijk heel veel dingen die in. Maar hij wie op squallen voor iets. En op een of andere manier kwam die demo bij hem terecht. En hij werkte op dat moment aan een oorproject, My Universal Music. En hij dacht, ik in die demo van die Elskut van Waarden, ging ik aan een A&R-manager daar. Oh ja. En toen wou ik bellen, wie nog in de tijd dat ik blijkbaar in het weekend mijn telefoon uitzette. Geen idee, zo'n klaptelefoon. Dus wel. Dus die klaptelefoon is even hier. Ik deed één voicemail. En toen hier Ian bellen van... hallo, dit is die van Universal. We hebben je demo gehoord. En wil je bij ons op kantoor komen? Toen dacht ik... En dat ik hier helemaal net... Ik speelde toen... mijn zus, maar ik in bruiloften, feesten, partijen. Ik wie gewoon... Dat eigenlijk al in mijn rondwaan. En ik speelde net bij mijn eigen band. Net bij mijn eigen noemers eigenlijk. Nee. Dus dat wie van mij dat ik dacht, oké, wat ik nou... Geen idee. Dus ik daarheen naar Baren, wie dat heel groot pand. Kom ik daar... Universal, hè? Universal, ja. Ja, dus de Universal Music, de platenmaatschappij eigenlijk.
En toen zijn ze, we vinden het heel te gek was maken haast. En we wilden eigenlijk wel een soort demo-deal, wie dat dan eerst aanbieden. En dan stuurden ze me naar Zweden en Engeland om te scrollen met meesken. Om te zien dat er wat in ziet qua album. En dat wie toen al, zit ik op squallen, ik wie toen 23 of zo, zoiets, denk ik. En dat hakken die en toen na 2 jaar zijn we beginnen een album opnemen. En ging naar New York, album opnemen, werd die echt nog een paar van die eerste demo's uiteindelijk opgenomen binnen. Ja. Als ik gewoon in New York een album op. Ja, dat is toch ongelooflijk. Ja, dat is een meisjesboek gewoon. Ja, inderdaad, ja. Hoe wie dat? Ja. Het is gewoon Moskou niet. Ja, dat wie in 2008, nee, 2009 denk ik. 2009. Hoe ging het dan? Ook is dat alleen nog in als jong ja, Frank? Ja, ik ging alleen nog. En was samen met mijn A&R-manager. En wie dan daar een producer en dan daar een band, een Amerikaanse band. Ja. En in New York, Manhattan, ik ga geen idee. Nee, Queens, Brooklyn. Nee, ja, precies. New Jersey wie het. Waar de auto's dus in maar okay, dus het wie zo'n shabby gedeelte, maar prima. Ja. Ik ben in New York. Het is New York, kom op. Maar niet te morgen zit ik daar en toen dacht ik, holy moly, nu zit ik hier gewoon in Amerika. En nou zei ze, okay, Elske, what song, what are we gonna start with and what do you think? Dacht ik, I don't know. Weet ik wel, geen idee. Ik heb nooit in een professionele studio West. Dus ik ben er 2 weken West om op te nemen. Mijn zus is nog gekomen de 2e weken. 2 weken studiotijd hier ze dan elke dag gewoon ram? Of mag het zien? Ja, eerst gewoon de instrumentaal opnemen. Ja. Dus de tracks gewoon opnemen. Volgens mij wie een tretje nummers. En dan de 2e weken volgens mij alle vocalen opnomen. En nog extra dingen die er dan mogelijk, koorkes en dat soort dingen. En dan na 12 weken weer naar huis. En dan ging het waar het masterd en foto's maken. En toen ging het waar het dat lanceert als zijnde Elske de Wal. Ja, inderdaad. Ja. Weet je, wat tiert had het best voor die dingen. Ja, dat was heel, heel apart. Ja, en ik spannend natuurlijk, want ik hier net echt heel veel ervaring in mijn eigen band op het podium. Wel als zangeres natuurlijk, maar dan moesten ze in één keer naar de radio. Toen dat we in de tijd van Giel bij 3FM was op Zalm horen, moesten ze maar even in kunstje doen. Ja. Jeetje, man. Nou ja, maar dat, uiteindelijk, ik ben dus ook wel zat ik denk, oké, dat doe ik gewoon. En dat ik druk ga, dan dat is beter dan wanneer ik geen druk ga. Dus ja. Dus nee, dat wie natuurlijk super fantastisch om al die mij te maken. Ja. Klinkt misschien een beetje dom natuurlijk, want het is best wel een tiertje lien natuurlijk. Zo van, hechtepunt, New York, West, Universal. Is er hoe mag ik het zien? Hoe is die carrière de neiging? Want ik had het idee dat Universal, dat is misschien een contract voor een PR. Ik had 12 albums met hem maken. En daar gooien ze dan natuurlijk alle power en al het yield smieten ze erin. En we hier ik wil, ik had wel tv-optredens dan lukte het bijna mijn single of toen kwam die op de playlist maar echt een hit hier ik net. Moordvrouw kwam toen om de hoek, is maar, dat is natuurlijk ook heel leuk. Dus heel veel mensen die kennen dat noemen van die serie, maar die wisten dan net dat ik dat weer. En dat is natuurlijk wel lastig, want dan als dan in theaterboekjes is, want ik die toen echt wel theatershows. Dan denk ik mensen, wie is dit dan? Geen idee. Dus ik heb heel volle spelen, maar het echte mega-hit succes, dat ook wel nodig is misschien zo'n break-out. Dat haast wel nodig om echt op festivals te spelen. En dat is natuurlijk nog steeds zo. Hier is toen natuurlijk nog net die social media, zoals nou. Dan moesten ze het echt van de radio hebben. Maar wie er voor die idee dan net een echte hit in die zin? Want dat in een festival van wie dat Chasing the Impossible? Welke festival? Dat wie de soundtrack van de film. Ja, die waren wel. Het waren wel draait. Dat was wel van een van de gruttere platen of gruttere festivals. Ja, was zeker op YouTube nog een shows van een heel miljoen. Dus ik nooit naar wist. Ik waren wel draait, maar echt om zeg maar een dat is de headliner best overal op elk festival. Dan was het echt wel A-rotatie, dus dan was het echt wel per keer per dag draait worden op de radio, omdat mensen dat noemen in herkennen, insluiten. Dat gewoon en dat is net gebeurd. Dat wil net zeggen dat ik geen succesvolle carrière gewoon ha, want ik heb heel veel spelen.
alleen nog zichtbaarheid voor het grote publiek. Zeg maar, ik denk als het hier op stritten zei ze, oh, waar is dit? Ja, dat wonnen sinds dat iedereen weet waar ik ben. En dat is ik prima. Dat vind ik helemaal niet erg. Is die principe Nee, net vind ik heel niet erg. erg. Nee, alleen natuurlijk, het is een beetje het kip en het ei. Er was spelen, dus mensen maar die kennen. Ja. Er was een Namaha of een Vescaha, werd er ook festivalboekers zeiden. Oh ja, die maar we ha. Want dat is een noemen wat nou heel erg hot is. Ja. Dus, Maar is het dan voor die sales dan zei van, oh, dat wie een faal of dat net per se? nou ja, toen na 2 jaar, zijn ze, dus ze hier een fusie volgens mij, mijn orenplatenmaatschappij. Die misschien in je tier natuurlijk dat een beetje klopt. met die Zeker, maar streaming, ik en weet weet nog, ik volle wat, ik weet zulke nog soort dingen. dat ze toen berichten van, hey, er komt een nieuw platform, het heet Spotify en dan komt uit Zweden. Ja. En dat wie toen super onbekend. Oh, nou oké, gaan we dat wel doen of niet? En dat wie toen... Ik ben echt nog correct in een albumtijd, zeg maar. Dus dat die albums is maar echt nog een ding weer. Want de wie Apple of hoe heet dat, iTunes. Ja, iTunes, ja. Maar dan moesten ze dat wie het echt net echt, zeg maar. Dus dat wie echt in de opkomst van Spotify. Toen gingen ze fuseren. En toen zijn ze, die contract wordt net verlengd. Nou, prima. Ik hier inmiddels al wel theatertours, dus hier is wel iets van een fanbase. Dat is Spielenkoers. En toen had ik in, een independent label nog een tweede album maken. Maar dat wie al in 2016. Dus dat is echt mijn laatste volle album. Full blown album. Ja. Ja, want ik zeg nou inderdaad de laatste tijd best vooral waan dat ik mijn covers en zo op Spotify zetten, op YouTube. Ik zeg verschillende dingen inderdaad voorbij komen. Ja. En ik heb ik eigen noemers uitgebracht. Daarna dat ik zeg Crusade, zeggen van Trey Limi sowieso. Ja. Dus het is net stopt of zo, dat net. Alleen nog om een heel album te maken is gewoon een heel, ten eerste kwartier heel kostbaar tijd. En het is echt gewoon, daar moet wel echt wat financiële power achter zitten. Dus als dan net echt een label hast. En ik ben in 2014 memberden. Daarna had ik dat album, het laatste album aanmaken. Toen kwam The Passion om de hoek. Ja. Dat ontplofte helemaal. Toen had ik heel volle spelen. Maar mijn eigen dingen, maar ook met de Bluebirds. Een groep met 2 orendames. Met Christel en Rachel, Louise. Ja. En zij, dat ontplofte eigenlijk tegelijk. Wij zitten bij Umberto en we zijn, we spelen in Paradiso en dat wie ben in dag uitverkocht. Oh. Dus toen dachten we, holy shit. Toen hebben we daarna een theatertour die in 40 shows in 3 maand. Dus dat wie zo volle... wat in één keer kwam en ik weer de Maria van de Passion, dus Marco Borsato vreeg mij, was met mij op tour. Dat die ik dan, Tron Nederland en België. En de Bluebirds die ik, dus dat wie gewoon een soort... Ik speel gewoon voor mijn gevoel 400 keer per jaar in dat jaar spelen, niet 2 jaar. En toen kwam corona. Oh ja. En toen hoorde het op. Ja. Toen werd het gewoon stil, ja. Ja, daar ben ik natuurlijk. Dat het soms best, de grote artiest misschien die pakken het misschien makkelijker op, weet ik net. Ja, en dat het soms toch best wel les is om misschien die float weer in te ik komen. hier volgens mij, crack een nice single en de koest nergens maar hinnen. Dus dan stopt dat gewoon. Ja, en dan koest niks dwan. Dan na een jaar koest dan wel weer wat spelen, maar meestal... Ja, er komen ook nieuwe artiesten. De meesten, net dat ze die vierten, maar die hele industrie verloren gewoon. Ja, eigenlijk. Dat snap ik. Ja. Oh, wat een verhaal, zeg. Ja, inderdaad. Of jouw levenshans. Ja, dan zal ik het dan. We gaan een keer naar de Universal gaan. Dan een keer die Independent. Toen heel vol met de Passion. Supervolle spelen. Kan corona. En nou, we hebben nog een soort van opbouw nou dan? Of mag het zien? Of juist, of is het gewoon prima samen? Of opbouw? Of... Nou, ik had natuurlijk toen kwam ik zeg maar in, ik denk in de coronatijd in contact met de meesten rondom Davine Michel. Oh ja. En ik weet nog de eerste schrijfsessie dat Sebas, die zei ik van, je hebt niks gezegd. Er kwam gewoon niks uit mij. Ik dacht, ik ben het helemaal kwijt. Ik weet helemaal niet meer
hoe het maat, of scrollen, of waar ik niks te sezen, of ik veel. Maar wie is dan een soort van scrollen belukt in het team of zo, om versgevoel dus voor de Fina Michel te maken? Nee, in principe weer het van mij, maar het kon ook van iemand anders wijzen. Dus wij zitten gewoon, zouden we nou zitten? Nou, gitaar, piano en nou, we gaan. Niks, er kwam helemaal niks. Ik wist gewoon, ik dacht, ik ken het gewoon niet meer. En toen hadden we daarna een gesprek gehad en dat zei hij van, er kwam niks. Ik zei, ik gewoon misschien onzekerheid of denken, ken ik het nog wel? Of zit er nog überhaupt nog iemand op te wachten? Zit ik er zelf nog? Wil ik dat nog wel? En toen ben we eigenlijk zo'n traject ingegaan dat ik elke weekend naar Dordrecht ging om te scrollen. En daar hebben we ondertussen net covers opgenomen. En om bezig te blijven, zeg maar, om dat weer terug te vinden. En dat is wel lukt, gelukkig. Ik kon weer gewoon dingen bedenken eigenlijk. En ik kreeg een therapie-sessie bij. Eigenlijk wel. Hoor, ik het zo gek toch? Ik bedoel, als toen, het is misschien kijk je voetbal en dan was trainen, toen was het dwamblow. Ik heb net dingen zeggen van, ik 2 jaar even het voetbal en dan pak ik het zo weer op, weg blum ben. Ja, en meer vertrouwen wie gewoon dat ik dacht, misschien ken ik het wel helemaal net eigenlijk. Nee. En dat is natuurlijk haast als het creatief. Iemand wil vaker natuurlijk dat ik de les van de gedachte van dit is niks. Of beetje het imposter syndroom misschien. Van, dat toch? Dat denkt van waar ben ik eigenlijk? En dat is wel iets wat ik eigenlijk denk ik in mijn hele misschien leven, maar in mijn muzikale carrière ik altijd wel een beetje les van haar. Maar hoe ken het dan? Komt misschien omdat een beetje psychologie op loslitten van kom je iets dwarken wij, iets van Waarden, waar ben ik dan dat ik in een soort van New York in de studio is jongen, ik noem maar iets. Misschien wel. Ik denk dat dat echt wel een beetje mijn persona is gewoon dat het gewoon het Calimero-effect van Friesland af van misschien wel. En als je dan een situatie plaatst dus, waarin je de kans krijgt om dat was het wel wist als kist, dus jongen. En dat is dus in de situatie plaats werd dat Shanley de kist. Dan krijg je natuurlijk vertrouwen van, het is dat komt goed en ik ken het wel. Maar als dat 2 jaar lang stopt, dan denk je, ik weet niet eens meer hoe geen idee. En dan als het al van ik weet nog wel dat ik een show die in het Sportpaleis en dat ik de Natalie en dacht, ze bellen me straks op. Van, had ik daar voor de doorsteer van, wat doe je hier? Weet je wel, dat haak ik best vaak aan. Dan had ik er 1 keer weer goed, ja? Maar dan dacht ik van tevoren, maar jij toch helemaal net? Waarom had ik hier in het Sportpaleis? Waarom had ik in de Ziggo Dome? Of waarom had ik in Ahoy? En dan kwam ik er binnen en dacht ik, oké. Maar dan stond ik op het podium en dan dacht ik, nee, tuurlijk. Ik weet wel hoe dit maakt. Maar dat hier zeg maar, want er is natuurlijk, ik zeg voor mijn idee, ik weet dat ik voor jezelf ook zoveel van best wel snel natuurlijk, maar mijn platencontract en zo met zoveel dat absoluut, zoveel dat voor meer, echt wel grut en niet echt van nobody. Wow, die had een contract met Universal, good label, ik heb fantastisch jongen. Dat zou dat er komen dat een soort van niet een keer zo van dat was niet en wij plukt en zo van Nou, misschien wel. Daarvoor wie ik natuurlijk wel muziek ontmeidje al, dus het weer net zo dat ik gewoon net muziek maken, maar wel dat hele ding eromheen van het artiestwezen is wel iets oors in mijn beleving dan het famke wat op in haar kamer bij haar ouders versjes zitten meidje en wat heel graag zongt. Dat het artiestwezen houdt meer in dan alleen maar goed zongen kennen. Dat houdt meer in dan ergens komen en denken, oké, ik zong dit. Nee, dat is gewoon echt een persoonlijkheid en dat... verwacht je meestal misschien van die, dat is een soort van, dat is dan personality. Ja, en mensen vinden wat van die. Ja. Mensen hadden eigenlijk wat van die vinden. Die matten wat van die vinden. Als ze niks vinden, dan best op social media, en dat is natuurlijk nou veel erger dan toen, maar dat ze zeggen, ik vind niks, of deze keer niks, of dan mag ze wel zin kennen. Maar hier staat er net ooit, toen was ik op die academie voor popcultuur zitten, dat een soort van goede mentor of een bepaalde persoon die misschien al iets mij maken had, die misschien wat mij niet meer kent in het proces. Of, ja, maar ik denk toch... Of horen in het van woorden die ik heel bekend. Siep van de Ploeg. Ik weet het niet. Maar die ding van misschien iets al mij maken had en die, Siep van de Ploeg is een heel goed voorbeeld in Friesland natuurlijk. Ja, zeker. Nou, uiteindelijk iedereen zei natuurlijk altijd maar bij die zelfblowen. En dat is natuurlijk zo. Alleen nog, ik denk dat de kist dat net echt voorbereiden. Want de wist gewoon leeft op dat moment. Dus de kist net, dat kist net iemand, de kist wel iemand vertellen van dit en dit gaat er misschien gebeuren en dan viel die zijn sa. Maar als dat dan gebeurt, dan
dan ken het heel... Dit is voor iedereen weer oors. Ja, en let er wel wees, doe best als persoon, dat is denk ik bijna voor iedereen misschien haast wel. Stel voor, doe best wat bekender. Nou ja, dat klinkt misschien dom, maar ik had het zelf ook dat mensen me herkennen. Ja, dat is dan een soort van... Ja, ik doe best toch bewust van die zelfs. Van, Ze kennen mij, maar ik ken hun net. Nee, maar ik had wel... Ik had Bart die zei van, ja, maar het is gewoon aardig in aardig in de meeste van. Dat zou je natuurlijk een heel goede dat tip. Is of in ieder geval, tip. je erop in. Net ontwijken of zo. Ja. Dat is een hele goede tip. Maar ik moest me er zelf wat daarvoor horen. Het meest me dan te herkennen die ik dan net kom. Want ik ben wend dat ik oormeest herken die het niet kennen. Ja. En dan is het heel vreemd. Zo van, hey, en dan denk ik, hallo. Maar... Ja. En dan was het ook dan herkent wel, maar dat zult verdienen misschien echt wel. Nee, en het gebeurt nog steeds wel natuurlijk dat iemand of ik ga soms leven dat mensen gewoon het zezen, maar ik snap dat soms die drempel heel hoog is, dan dat mensen. Ja, maar dat komt natuurlijk heel vaak voor. Of dat ze dan mensen het waren. Maar heel lang onsjuggen en dan nog eens een keer sjuggen en dan. Is het nou wol of en, net? Ja, en dat is prima, maar dat viel wat ongemakkelijker dan dat mensen zezen van, hey, bist jou Elske? Ja, inderdaad. Ja. Maar aan de andere kant, ik bedoel, dat jet er ik bij. En dat vind ik helemaal net erg. Maar het komt ook wel eens voor. Het is ook wel eens voorkomen dat ik op het terras zit met de band. En dat ze dan heel erg in die zone komen, zeg maar. En dan denk ik soms wel eens, er is ook een moment van wol of net. Maar dat liet ik dan net merken. Maar ja, dat komt wel eens voor. En dan ben ik net eens heel, heel bekend, hè. Maar die voorstellen als iemand best die iedereen... Dan was dus elke dag... Dat is ik net wat ik wil. Ik wil heel graag volle spelen, maar het is soms wel wat nodig is om die muziek en die werk te laten. Maar dat gaan ze nooit, dus hoe ze kennen van op zo'n academie voor popcultuur. Ja. Dat ze die een beetje opleiden tot zo'n mediatraining. Popster. Dat ze van mediatraining van had je een mentor die had al een keer mij maken, die gaat die nooit even vertellen hoe ze die ongeveer gedragen, maar als het niet een keer hartstikke beroemd is. Nee. Nee, hè? Nee. Toch jammer eigenlijk, want misschien is het best wat meer, weet ik niet, niet. Nou, misschien wel. En ik vanuit het label toen net, ik weet wel dat ze een keer een soort interview, dan moest ik interviewtraining. Maar... Nou ja, interview, dat vind ik dan wel steeds dat ik denk van, nou, dat is in principe... Hoe heet het mediatraining weer dat media, dan? Maar dan denk ik, uiteindelijk best ik de persoon die is best. Ja. Het is nooit verkeerd om een beetje gewoon iets te stagen. Zo van, er was een interview, zo viel het ongeveer. Nou, prima. Maar echt een mediatraining van, nog maar dit zeggen, maar dat zeggen. Nee, maar meer om... En soms, en dat kan wel eens gebeuren als het in een situatie is, bijvoorbeeld bij een interview. En ik heb vaak bij de Wereld Door aan tafel zitten. En dan kan het wezen dat een gesprek een kant op was. We stonden er net fascist. Dus stel je voor, ik zit ervoor om mijn single te promoten, maar hij stelt een vraag. Ja. En dat hele woord single wordt helemaal net neemt. En we gaan helemaal linksaf. En ik ga voort en dan denk ik heb helemaal net gewoon... de wereld daardoor weer. Dat ik wel eens van een keer mij Peter en de Vries, staat hij nog een keer heel leuk wordt of zo, omdat zijn boek net, wie stond om in boek ha. Hey, hallo. Precies. Ja. Nou ja, en meer in die zin van hoe kist in die antwoorden eigenlijk steeds trossiepileten wegvorst zist op de plakbest. Hey, maar hij is al even meer naar je album. Precies. En ik begin altijd... wist toevallig dat ik een album had. Ik zit lijntje toevallig op tafel, heel toevallig. Maar ik ben altijd mijn gesprek. Ja, dus dat is voor mij gewoon... dat is meer ik zei. Ik zou het ook ik zou het denk ik heel snel via. Of dan zei ze, nou goed onthouden, deze datum... Dan is het... En dan zit ik daar en dacht ik, wat de fuck? Welke datum weer het? Dus ja, dat is net handig. Nee, dus daar ga ik net heel veel van leerd. Ja, nee, dat snap ik. Ja. Maar goed, nee. Wat zoek of zeggen? Nee, maar ik had het... Liep me wel lastig, want ik weet wel... Nou, ik zei niet schettig over de jonge Freek die ik ken. Die had ik op Academie voor Popcultuur zitten. Die had ik toen hier ook een band, Pioneers of Love, inderdaad. Ik weet niet of je kent. Nou, daar ziet hij echt in. En die hebben gegeven een beetje een contract, eetbal. En zie ik wordt een hit op 3FM. Klopt. En, maar dan zegt ik wel van, dat... Ze gaan net heel... dat is dan toch een soort van... de X-factor misschien. Hè? Zo van, dat is echt tas van, dit slaat tro. Dit slaat tro of zo. Dat orenbands had dan wel. Ja, wij het op zich wel lijkt. En dat is heel moeilijk om te zeggen. Ik denk dat het meerdere factoren... Het is geluk. Het is de juiste plak op het juiste moment op de juiste plak. Ik bedoel, ik kan me herinneren dat ik in het begin mij noemen bij... dat heette toen nog TV Oranje, zie het. Mij Jan Derksen en al die dingen. Ja. En dat zegt Edwin Evers...
En die dacht, holy moly, dit ging ik maar niet draaien. En hij had het de hele week gedraaid. Ja. En toen ging hij op vakantie. Dat soort... Ja, dus dan stopt het. En dat is snap net ik, ja. erg. Dat Ja. gebeurt gewoon. Maar dat is wel een beetje hoe het soms werkt. Klopt. Ik ga lezen zo'n boek lezen dat heet Hitmakers. Dat is echt over, nou, wat maakt het een hit eigenlijk? En wat ook heel belangrijk is, wat erin staat, is distributie. Van, hey, we hebben het draait. Bijvoorbeeld het voorbeeld dat ze dan nemen is bijvoorbeeld Rock Around the Clock. Ja. Rock Around the Clock, wie toen het uitbracht, werd eigenlijk helemaal net een hit. Maar toen weer in één keer een film, hoe rock and roll of zo, daar werd het in draait en in één keer wam, heel een hit. Omdat het gewoon daar in draait werd. En volgens mij is TikTok daar een lichtend voorbeeld van. Yves Berendsen, mij zien terug in de tijd. Volgens mij hier hij dat nummer al heel lang lean opnom. Yves Berendsen? Ja, levenskat. Weet het de engelbewaarder bedoeld? Nee, terug in de tijd. Terug in de Hoe tijd? Hoe kist dit net? Nee, dat weet ik niet. Toch? Sorry, ik zit weinig op. Wat? Doe ik het wel? Nou ja, de kamer. Ja, shit. Ik ben. Ja, dat is. Hey, ik ben twaalf jongen. Hè? Die is nog wat jonger, dus. Ja, nee, oké. Wie vindt? Nee, maar los daarvan. Ik bedoel, als het noemer juist wist 100% wat het is. Maar dat is dan een noemer. Wat pakt we het op een TikTok? Ja, en die TikTok gaat viraal. En dan ineens is het oeral. Dat kan samen gebeuren. Ik denk net dat persoonlijk dat mij bijvoorbeeld het leven liever gebeurt. Maar dat kan. Er wordt wel heel veel op begrafenissen draait. Oké, dat is echt een manier. Dat is echt een markt. Ik bedoel, zoiets zeggen wij die Maaike Ouwboter of zo. Maar dat werkt echt een begrafenis hit. Hit, ja. Klinkt wat vreemd, maar goed, of dat het versje van Claudia de Breij, denk ik wel. Ja, inderdaad. Van die... het bent toch emotie die ergens bij passen en dan weer ergens een hekje. Dus ja. Nou ja, ik weet niet wat hier verder nog wordt. Er staat wat op het briefje staan. Ja, ik heb wat ding, maar voor de rest zie ik ambities van nu. Nou, daar heb ik wel een beetje hand, denk ik. Ik ben wat ding wat afvinken. Nou, zo van. Je ziet wat ik weer. Oh ja, nee. Ik zoen nog een. Want was dus soundtrack van Moordvrouwen maken van wie met Wendy van Dijk. Had de cast nog moeten dan of net? Nee, het is wel een grappig verhaal, want ik had ooit voordat ik mijn album uitbracht had een Fries nummer opnam van Leonard Cohen. Ja, Leonard Cohen Fries, Doen ze mij de leeft uit. Ja. En op een of andere manier, die serie waar natuurlijk in Ljouwt opnam en Thijs Reumer, die luisterde blijkbaar dan naar Friese muziek om in de moed te komen, weet ik het wat. Ja. En toen zei hij, ja, maar zij moet de titelsong maken. En ik ben toen met mijn tweede album bezig bij Universal. En dit nummer hier ik al wel skreun. Alleen we zien in de selectie van welk nummer komt er wel op en welke net neemt ze altijd meer op dan dat erop komt. Ja, ja. En toen dacht ik, volgens mij is dit gewoon echt een politienummer. Of weet ik veel. Wie dat nou Jason? Nee, This Game. Ja. En, want hier is de soundtrack van die film. En dan ja. Dat zou ik heel oeuveren. Ja, maar uiteindelijk... ik ga even onderzoeken. Ja, klopt. En uiteindelijk vonden ze dat helemaal... Ik had leuk peer. We wilden aanpassen dat het meer klopt of zo. En toen kwam dat nummer als soundtrack. Dus die is gewoon een seizoen lang gaan maken dat jet. Ja, inderdaad. Ja. Nou ja, ik moest nou ontdenken. Want ik wende nou toen op Nije Scrooge vlakbij. En op een gegeven moment kreeg ik een bericht of zo van die productiemaatschappij die het opnam. Van als ze dan in dat gebouw, ik zit in zo'n anti-kraakgebouw, als ze dat even broeken kon. Want ze moesten net wat scènes opnemen daar in die stritten daar ergens. Nou, best. Dus toen kwam die crew, die kwam de Del en Wendy van Dijk. En die moesten net wat een plak gaan. Want ze willen altijd squal, ik ging lokaal. En we zitten maar z'n 10 of zo. Ja. Lokaal en dan weer een soort van keukengedeelte, zeg maar zeggen. Nou, daar kon ze dan nog wel een kleendeel zetten. Dus op een gegeven moment, ik voel het zo stom. Want ik leidde ze wat rond en toen stiek er wat. Op een gegeven moment zei van mij van de productie, want toen je zich omklaren, Wendy van Dijk zo omklaren, zei van, nou je mag nu wel even weggaan. Ja, hoor. Precies. Want dat stond je nog. Ja, inderdaad. Ja. Nou, jij dat er net bij het hosten van. Het was wel echt leuk best dat ik bijvoorbeeld een leak spieliko of zo. Maar, nee, daar was me nooit voor vrij. Helaas. Misschien dat ze nou zeggen van achterop is jongen, door de pier had ze jongen. Hey, die toch kent. Nou, dan kiezen ze het helemaal natuurlijk, denk ik. Die mama net haar. Nou, die had ze haar praat. Nou ja, als een dik best was niks te zeggen. Nee, dat is weer. Misschien een soort van baantje-achtige setting of zo. Ja, maar volgens mij is die serie al gestopt. Ja, die Moordvrouw won. Ja, dat is natuurlijk van pensioen. Toen ze net meer heel jongen dat ze in Friesland daarom hier dat kleerval. Nee, het had best wel lang. Ik denk wel 6 zongen, hè? Ja? Volgens mij wel. 6, 4 misschien, maar... Want ik denk dat want volgens mij subsidie denken. Dat ze dat in het begin, klopt, ja. Heel apart. Wat nou precies... waar Wendy van Dijk en Monique van der Vem zit die er? Klopt. Of net? Nee, dan oren... Ja, Wol, toch?
Nee, hoe heet Nee, die- dat is Spangen. Nee. Ja, ik nee, weet nee, dat is Nee. Dr. Deen voor mij. Nee, ik weet het net precies. Nee, god, hoe heet die Turk vrouw? fruit. Die vrouw uit Oors. Ik weet het echt Ja, het is net Monique van, het is die oren. Nou, shit, we Vond weten je uit het de wennen. film Spetters, denk ik. Spetters? Ja, ken je net die film? Nee. Van Paul Verhoeven. Nee. Oh, nou, een hele leuke film. Iets met motors van werken, maar goed. Oh, wel leuk. Ja. Oh ja, nee, dat weer misschien. Dat even Dat is de afsluiten. Ik denk een van die recente hoogtepunten. Ja. Dat ik laatst jongen weer denk bij de TT, denk ik. Maar de mocht het Nederlands volkslied. Ja. En jongen. en een pre-show, maar die hadden ze net echt Shanlitten op de Oké. televisie. Maar Nee. toen zong ik een nummer van AC/DC en ik kwam op de motor het circuit op. Ja, Ja, ik denk dat nou misschien My The Passion misschien echt het leukste is wat ik die in heb. ja. Want dat is echt fantastisch. Ja. Ja. Want ik zei, ik lees nog een foto van in het Cambuurstadion. Dat we denk Oh ja, bij ja. Oranje. Het volkslied. Als ik het volkslied was. Ik ben nou Ja, je het bent zo in te volkslied. huren voor Ja, de ik ben nou in te volksliederen. huren van het volkslied. Ja, als in Jereveen, dan was het voor Fries volkslied. Zo Ja, net. dat wordt natuurlijk moeilijk nou. Dus ik ken net... Zo? Ik Ik is net beide? Ja, dat steeds ik Oh, het Cambuurstadion en dan in het Dat- Jereveenstadion. Dat ken ja, het? weet ik niet, ja. Nou, oké, dat maakt dat nooit. Nee, maar ja, Doom is misschien net zo heel fanatieke supporter. Maar er binnen Is het ook Cambuur-supporter Nee, ja, dan? er binnen oormezen die dat misschien wel heel vervelend vinden. Mijn, Ja, mijn die- zoon speelt er wel, dus Die ja. nemen die het kweel. Nou, weet ik net. Dat heb geen idee. Geen idee. Oh, dat zei DKV. Ja, ik weet- die nee, zoon weet speelt ik de niet. Cambuur dan? Ja. Oké, dus dan maar eens net naar... Het mij wel. Het is natuurlijk... Sorry, ma'am, ken Nee, het. wist, uiteindelijk is het gewoon werk, hè? Ik bedoel... Ja, kijk, dat serieus, is, ja. dat is... Ik ben jongeres, dus... Ja. Maar goed, ja. Nee, maar dat is ik net on orde. Dus Nee, ze kennen maar ze mij die wel bij je, toch? bellen mij altijd. Bellen kan altijd. Ja, Als ze nee, mijn oké. nummer vinden kennen. Ja, nee, ja, Ja. ik ga geen idee. Nou ja, voor mij is er op de website misschien wel wat... maar goed. Nee, nou ja, net meer hebben we zo heel wat besprutsen, denk ik. Ja. Ja. Tiere dank voor het peteren. Ja, ik moet eerlijk zeggen, van mij hebben we nog langer sprutsen dan we ooit sprutsen. Oh, Ik sorry. ken die... nee, dat mag ik niks uit. Nee, dat leidt net om die. Dat leidt het om mij. Hoe lang ben je in podcast meestal? Nee, maar ik bedoel meer gewoon dat wie mij ook gewoon privé Oh, misschien wel sa- sprutsen ja, naar samen nee, is, toch? ja, We hebben dat ook een keer klopt. denk, Dat op een is fiets weer. vroeger een keer toen we naar de Ja. squaal te fietsen Ja, misschien wel een precies. keer. En hoi, maar via ja, nee, daar houdt het wel klopt. een beetje mee op. Dus ik We vind hebben het wel, alleen hoe mij. Het was een eenzijdig gesprek. het is een eenzijdig gesprek, we inderdaad. Ja, misschien een keer zelf nog een podcast beginnen, dan Ja. kom ik graag een keer deel in Ja. die podcast. Ja, dat is goed, ja. Dat- Oh, dat wordt we een hele praten lange gewoon, aflevering. we praten net in het privé, we praten via podcast. Ja, Nou, dat precies, is ja. best eigenlijk, maar goed. Nee, ja, goed. Ja, dat is zo. Dat is niet weer zo. Ja, dat is wel zo. Ja, dat, Als het net op een podcast is, dan beslist net. nee, ik niet zeg weer. les van ik zie op de speld zo van 3 vrienden hebben een gesprek gehad, maar hebben het niet opgenomen. Is dan wel een gesprek Dus het is niet geweest? gebeurd. Of zoiets. Nee. Ja, zoiets is toch? Dus, Nou, zo is het echt. Ja, dat is ik zo. ik zeg gewoon telkens de podcast ding. Ja. Gewoon. Ja. Nou ja, als toen vind ik een vragen had, dan... Nou, ik heb een hele hoop vragen, maar Ja? dat doen we dan ook maar net. Ik weet het net. Nee, dan maken we in de volgende podcast, dan maar die podcast. Ja. Dan kom ik gewoon bij die, dan komen we Dan dezelfde set en dan ja. weer dan die podcast. Hoe zul je dan dan hier tingst? Nou, net Elske de Wal, want dat is te moeilijk. Weet ik niet. Elscast. Ja, mooi. Elscast. Ja. Mooi, Rebelske. Hier, dat wie mijn e-mailadres Oh, vroeger. Rebelske. Rebelske. Oh, ja? Rebelske at Oh, Hotmail. Maar dan moet een beetje rebels worden natuurlijk. Ja, hè? rebelscast. Ja, daar mag ik wel wat mee doen. Ja, dan maak ik wel pittige onderwerpen snijden. Ja, dan mag wel wat soort harde noten kraken. Ja. Zullen we nog eens even naar denken? Ja, best. Nou, hartstikke bedankt voor het verteren en, Ja, jij bent en succes vind ik natuurlijk. Ja. Bedankt.